jaar, 2025, goede voornemens en ook een prachtig nieuw programma voor Den Dullard. En daar gaan we meer van horen via Monique. Ik ga Monique vragen wat er of er allemaal op het programma staat en we gaan weer genieten. Ik ben heel benieuwd, we starten 2 februari. Ja, dat klopt. We beginnen met een klassieke voorstelling in het kerkje van Kloosterzande. Oké, en wat mag ik me voorstellen bij een klassieke voorstelling? Nou, het is in ieder geval pianomuziek. Het is Rien Balkenende op een vleugel en een sopraan Elisabeth Blom, die best wel bekend is in deze wereld. Oké, wie zou je daarvoor uit willen nodigen? Wat is het publiek? Nou ja, eigenlijk alle mensen die een beetje interesse hebben in klassieke muziek, die zouden hier wel voor uitgenodigd kunnen worden. Ze noemen het ook wel de Hollandse Chopin, de voorstelling. Oké, ja. Dat zegt al meer inderdaad. Ja. Dus een klassiek pareltje. Ja, juist, klopt. Mooi. Inderdaad. 2 februari. 2 februari in de middag. Reserveren werkt in 2025 hetzelfde? Nog steeds hetzelfde via onze website dendullard.nl. Oké. Of aan de bar bij onze kaartje kopen kan Goed, ook. nou, Ja. en voor €15 was het? Klopt, ja, €15. Dat mogen we niet missen. Nee. Goed, ja, er staat nog meer op het programma, want februari wordt best druk. Wat mogen we 7 februari verwachten? 7 februari hebben we Ierse muziek. Dat zijn de Kings of Connaught. Die, ik zei het eigenlijk al, die brengen Ierse muziek tegen horen. Dus iedereen die van dat soort muziek houdt, die kan zijn hart ophalen die avond. While in the merry month of May, not from me home I started, left the girls at home and nearly broken heart, saluted father dear, kissed me darling mother, drank a pint of beer, me grief and tears I smothered enough to reap the corn, leave for I was born, caught a stout black tarn to banish ghosts and goblins, brand new pair of brogues to rat the love of the bugs, frighten all the dogs on the rocky road to Dublin, 1 to 3 for 5, hunt the hare and turn her down the rocky road and all the ways to Dublin, whack for Lally-Ra. In Mullingar the blight arrested limb so weary started by daylight this morning bright and nearly took a drop of the pure keep me heart from sinking that's the paddy's cure when Aries up for drinking to see the lassie smile laughing all the while at me curious style to set your heart a bubbling as me was a... Je kunt gewoon in Hulst beleven. Gewoon in Hoef het Hulst, niet ja. voor naar Ierland, Ja. maar we halen wel de sfeer naar hier. Ja, zeker. Het is een hele jonge band die dat heel goed doen. Dus Ja. zeker de moeite waard. Weer een buitenkantje in de Dullard. Wat is de prijs, weet je wel? 18,50. 18,50. Ja, 18,50. Oké. Ja. Voor een Wat avond tickets. vanaf 8 Ja. uur. Voor Ja. heel mooi en veel plezier om van te beleven. Ja, klopt. Ja, dan komt er een Spaanse uitvoering. En ik moet eerlijk zeggen, ik had de naam gezien, maar ik kan hem zelf niet uitspreken. Vertel het ons. Voor antwoord. Het is inderdaad een struikelbrok, maar het is de Canciones Españolas. Zo. Als ik het goed zeg, want ik weet het ook niet helemaal zeker. Het klinkt wel heel Spaans. Vertel ons eens, neem ons eens mee. Het is Spaanstalige muziek. Wij organiseren dit concert in samenwerking met Kamermuziek Zeeland. Het is een gitaar en een Spaanstalige zangeres. Dus helemaal in Spaanse sfeer en zal die avond verlopen, denk ik. Oké, Ja. wauw. Welke datum? En dat is 9 februari. In de Zo. middag. Ja, In de middag. Ja, het is een de middagvoorstelling. Ja, klopt. Dat is fijn voor mensen die s'avonds niet graag in het donker en in de kou Klopt, naar buiten inderdaad. gaan. Ja. Hartstikke mooi. Wel weer uniek in de Dullard. Ja, het is weer eens iets nieuws. En het is hartstikke leuk, denk ik. Zeker een aanrader. Ja. Super. Goed, maar we zijn nog niet uitgepraat. Want uiteindelijk komt er nog een uitvoering. En dat is van een heel bekende groep. Ja. Vertel. Ja, dat is de dansgroep Love to Dance van Jenna. Ik denk dat heel veel mensen met kinderen vooral die wel kennen. Ik denk dat heel veel meisjes en jongens gedanst hebben bij Jenna of bij Anneke. Dus die komen weer een voorstelling geven. Dat is verdeeld over 2 dagen.
Dus iedereen die dat leuk vindt om naar te komen kijken, die is welkom. Nou, dan weet ik ook zeker dat de buren, opa's en oma's, papa's, mama's... Iedereen dat zal er weer ook, bij zijn. ook zijn. Ja. Maar ook gewoon mensen die van een gezellige middag houden en Tuurlijk, gewoon ja. lekker willen aanschuiven. Hangt er ook een prijskaartje aan? Ik weet de prijs niet zo heel goed, want het is, de kaartjes zijn te bestellen via de website van Love to Dance. Oké. Ja. Ja, dat gaan de mensen dan ook Ja. wel vinden. En natuurlijk als je Jenna of Anneke tegenkomt, dan kun je het via komt, dat, hun doen. komt Ja, dat ook helemaal klopt. goed. Jeetje, we hebben al veel op kunnen noemen, maar we zijn er nog steeds Nee, niet, nee. want ook carnaval komt eraan. Ja, Ja, dat zijn we gewend. Een Ja. carnaval zonder debuut kan niet. dat Vertel. bestaat niet, nee. We hebben natuurlijk weer debuut in de Dilwaard, net als ieder jaar. Een week voor carnaval zullen de debuutregels weer in de ton gaan staan. Allee, hier zijn we dan, zeg. Ja. Van het jaar hebben we eens een keer geen kaarten voor dat Buurtracersfestival. Ja. Vorig jaar vond ik geen kloot aan, echt waar niet. Ja. Weet je nog toen met de presentatie met die 2 mannen van Verver? Hè? Oh, ja. Zulke streken maken ze daar, jong. Hè? Dikke nekken. Hè? Ja. Ja, zeker toen op dat naakstand, hè? Die Noutsen toen, hè? Weet je nog wel? Hè? De Stoefert. Ja. Ah ja, nee, het is namelijk zo. Wij moeten werken vanavond te veel. Want luxe paarden en sierpaarden zijn moeten veel altijd. Ja, ja. Oké, Ja. zijn er nog kaarten? Volgens mij alleen op de zondagavond nog. Oké. Ja, maar die zijn ook via debuut verkrijgbaar. Dus dat is niet via onze website, Oké, maar maar via debuut zelf. mensen die geïnteresseerd zijn, die kunnen inderdaad Ja. nog aanschuiven. Ja, Ja, en je mag het eigenlijk niet missen als je een beetje politiek geïnteresseerd bent en je wil eens lekker een avondje of een middagje lachen. Ja. Dan heb je een idee van de prijs. de tickets zijn volgens mij €15 Oké. voor een kaartje. Ja. Ja. En dan krijg je dan een prachtige, Een hele prachtige leuke avond. Ja. Ja. Ja, en een week daarna is het carnaval. Dan zitten we al in maart, het is een Ja. later carnaval. Ja, klopt. Maar tel eens een tipje van de sluier op. Is er nog iets voor carnaval? Wij doen dit jaar ook weer iets voor carnaval. Voor de kinderen, het kindercarnaval eigenlijk. Dus we hebben weer een limonadebal. Dan lijkt de hemel zo hoog. Ik zie daar de wolken. Maar de ervaring leert dat ook vooral de papa's en de mama's daar heel veel plezier aan beleven. Oké, dus in principe is iedereen, Iedereen is welkom, ja, klopt. En de datum, weet je dat? Dat is 2 maart op zondagmiddag. doen wij dat. Zondagmiddag, Ja, oké. na de optocht eigenlijk in Hulst. Dan kunnen we gewoon doorstromen. Naar de Niet Dilwaard. weersafhankelijk, ook al is het koud of nat. Nee hoor, Dat, nee. dat maakt niet uit. Dan is de Dilwaard staat open voor de feestneuzen. Ja, klopt, inderdaad. Helemaal leuk. Ja. Prachtig programma. Ja. Nou, dankjewel Monique weer voor de prachtige toelichting. We gaan genieten en ik zie u graag terug voor het programma van maart. Geniet van het programma. Tot dan.